De uitvoering van het compensatiepakket ligt op schema, maar verslapping ligt op de loer. Het is donderdag 4 maart, dit is Zeeland Nu. Neemt een nieuw kabinet het straks nog wel serieus? 600 vermissingen, maar sommige bewust. En de tunneltol wordt een breekpunt en de boot komt terug. Goedenavond. Zeeland moet het compensatiepakket voor de marinierskazerne goed in de gaten houden als er straks een nieuw kabinet is. Daarvoor waarschuwt de uitvoeringsregisseur Siebe Rietstra. Volgens hem kan een nieuw kabinet zich wel eens minder aantrekken van dat Zeeuwse compensatiepakket. In deze kantoortoren in Den Haag, de Citrus Pers in de volksmond, werkt op de 17e verdieping Siebe Rietstra. 2 dagen per week is hij uitvoeringsregisseur van Wind in de Zeilen. Het compensatiepakket dat Zeeland krijgt voor het afblazen van de marinierskazerne. Ik ben eigenlijk best tevreden over het eerste half jaar. En in december is ook een voortgangsrapportage aangeboden aan de Provinciale Staat, aan de gemeenteraad, aan de Tweede Kamer, door de bestuurders. En dan zie je dat we alle afspraken die we voor die periode hebben gemaakt, zijn nagekomen. Toch is niet alles gelukt. Het kenniscentrum voor zware criminaliteit had in januari al een pand moeten hebben in Vlissingen. Maar dat is nog niet gevonden. Nee, dat pand is er nog niet. We weten wel waar het komt, maar er worden alle dingen nu nog gedaan om het mogelijk te maken dat ze zich daar kunnen vestigen. Maar tegelijkertijd gaat de voorbereiding volop door. En dat is het voordeel anno 2020, 2021. Je hoeft zelfs geen pand meer te hebben terwijl je toch aan het werk bent. Rietstra is een rasoptimist, maar met de verkiezingen in aantocht heeft hij ook een duidelijke waarschuwing voor Zeeland. Waar ik nu heel scherp op ben om te zorgen dat deze bewindslieden die dit in de haarvaten van hun lijf hebben gevoeld, wat dit betekent voor Zeeland, die dingen doen, zolang ze nog minister of staatssecretaris zijn. En dat kan in ieder geval, hoop ik, tot de zomer. En de tweede plaats is natuurlijk dan de continuïteit te waarborgen. En ik blijf zitten en ik zal ervoor waken dat de attentie in Den Haag, in Vlissingen en Zeeland bij elk van die afspraken blijft. Maar is dat een risico dat de nieuwe ministersploeg die dit allemaal niet hebben meegemaakt, hè, dat debakel van die marinierskazerne, dat die toch wat minder aandacht hiervoor hebben? Nou, dan zal ik zeggen, afspraak is afspraak en vertrouwen is vertrouwen. En dat betekent dat je die afspraken moet nakomen. Bij mij in de studio is politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, even over dat laatste. Hè. Hij zegt, hij waarschuwt ons eigenlijk, maar waarvoor dan? Nou ja, kijk, de bewindslieden die nu nog aan de macht zijn, zeg maar, die nu in het kabinet zitten, je zag ze net, premier Rutte en staatssecretaris Knops, die zijn hier allemaal nog geweest. Die hebben nog gevoeld hoe gefrustreerd de Zeeuwen waren destijds over het niet doorgaan van die marinierskazerne. En die begrijpen ook de urgentie. Straks na de verkiezingen en na de formatie, dan zitten er andere mensen. En die hebben natuurlijk toch eerst hun eigen agenda. En dat compensatiepakket kan dan naar de achtergrond worden gedwongen. Ja, maar goed, eigenlijk is het toch juist precies zijn pakje aan dat dat niet gebeurt? Kijk, Siebe Rietstra is een hogere ambtenaar. Die heeft op verschillende ministeries gewerkt. En die weet dus hoe de hazen lopen en die weet hoe dat gaat na de verkiezingen. Natuurlijk, het is zijn taak om de boel aan te jagen en om te zorgen dat iedereen scherp blijft. Nou, dat doet hij dus bij deze. Hij zegt, Zeeland, er komt een nieuw kabinet. Let op en let op dat compensatiepakket. Marcel, dankjewel. De oude PSD-veerboot Koningin Emma komt terug naar Zeeland. Het is het oudste nog bestaande schip dat gebouwd is op scheepswerf De Schelde. Binnen een paar weken vaart het stokoude schip terug. Het wordt een bed and breakfast en komt waarschijnlijk te liggen op een historische plek. Het Scheldekwartier in Vlissingen. Als geboren Vlissinger ben ik daar best wel een beetje trots op. Zeker, zeker. Ik vind het op zich een heel goed idee dat de geschiedenis van Vlissingen dat die op die manier weer behouden kan blijven. En ja, heel positief. Heel erg leuk. Het hoort bij Vlissingen, maar het hoort ook bij de Schelde. Dus dan is er nog een stukje Schelde terug. Zeeland hoort bij de provincies waar het aantal opgerolde drugslaboratoria het meest is gestegen, blijkt uit cijfers van de politie. Volgens de politie is vooral de stijging in het aantal gevonden meth-labs opvallend. Recentelijk werd er nog een groot lab in Waterland-Kerkje gevonden waar crystal meth werd gemaakt. En een drugslab in Ossenisse werd opgerold waar ze ecstasy maakten. Duikers hebben onlangs in het Veersemeer 3 kustmijnen uit de Tweede Wereldoorlog gevonden. De Duitsers hadden ze daar neergelegd om een invasie van zee op land te voorkomen. De vondst was een verrassing voor de duikers.
Ja, vooral verbazing dat dat na 75, 80 jaar hier nog steeds ligt. En dat eigenlijk niemand die ooit tegen is gekomen of dat ze niet in een eerdere fase opgeruimd zijn. De politie en de explosieve opruimingsdienst zijn met de gemeente Veren nu aan het kijken wat er moet gebeuren. Ze moeten natuurlijk geen gevaar opleveren, maar als dat niet meer is, dan zou het mooiste zijn dat ze of hier blijven of naar een museum toe gaan. De politie heeft vanmiddag verstekelingen in een vrachtwagen in Vlissingen-Oost aangetroffen. Het gaat om 4 Eritreërs, waarvan er 2 minderjarig zijn. De marechaussee doet onderzoek. Er wordt bijvoorbeeld uitgezocht wat de identiteit van de personen is en of ze asiel in Nederland willen aanvragen. Voor de Partij van de Arbeid is een tolvrije Westerschelde-tunnel een breekpunt. Dat heeft kandidaat-Kamerlid Barbara Oomen, hier te zien op archiefbeeld, gezegd in het radioprogramma De Zeeuwse Kamer. Haar partij zal alleen gaan meeregeren als de tol afgeschaft gaat worden, anders bedanken ze. Ook de veerdienst Vlissingen-Breskens moet van de PvdA overigens gratis worden. Ja, het loopt echt al wel tot in mei, juni dat het flink volgeboekt zit, ja. Het is druk bij de tattoo shops. Je kan niet naar het café, je kan niet op reis. Het enige uitje wat je hebt is iets van persoonlijke verzorging. Wat je daarna kan showen. En het is nog een lekker uitje om hier even te zijn ook. Hè. Toch is het wel weer even wennen voor de tattooeurs. Ik ben wel eventjes, nu de eerste 2 weken, richt ik me vooral even op de wat kleinere plaatjes. Omdat mijn handmotoriek wel weer moet wennen. Je krijgt snel kramp omdat je gewoon een paar maanden uit bent geweest. En daarna gaat het grote werk gewoon vanzelf wel weer komen. Een jaar geleden baarde de directeur van offshorebedrijf Oos International uit Siroeskerke nogal wat opzien door te zeggen dat er misschien een groot pretpark naar Zeeland zou komen. Nieuwe ontwikkelingen zijn er op dat vlak overigens nog niet te melden, maar Nienke Zijlstra uit Vlissingen zou maar wat graag helpen bij het ontwerpen van de attracties. Ik maak tekeningen en visuele beelden voor verschillende dingen. Dat kunnen zijn animaties, themaparken of spellen. Ik heb voor een aantal kleine ondernemingen voor spellen gewerkt en ook voor een themaparkbedrijf. Mijn tekeningen hebben altijd al iets magisch. Denk dan een beetje aan Harry Potter-achtige dingen, dingen die in de lucht vliegen. Maar heel erg veel omgevingen die een beetje dat magische gevoel hebben. Dat probeer ik er altijd in te stoppen. En waar komt dat vandaan? Ik denk mijn eeuwige liefde voor boeken. En dan vooral voor Harry Potter boeken. En dat zit er gewoon vanaf kinds al in. Dat alles wat niet echt is, dat heel erg leuk is. De directeur van offshorebedrijf Oos International uit Siroeskerke is bezig om een pretpark naar Zeeland te halen. En het terrein van de kazerne zou een mogelijkheid kunnen zijn. Het zou een themapark moeten worden, gebouwd door Chinese investeerders. Half zo groot als de Efteling. Zou dat iets voor jou zijn om een pretpark hier in Zeeland te mogen ontwerpen? Nou, het lijkt me helemaal super als er natuurlijk een pretpark in Zeeland is. Dus we mogen zeker aankloppen. Wat voor attracties zouden we dan van jouw hand kunnen verwachten? Dan lijkt het me hartstikke leuk om dat te koppelen aan wat we hier al hebben in Zeeland. Dus Michiel de Ruiter, onder andere. En de zeevaart. Dus daar denk ik wel dat we die thema's er zeker moeten instoppen. Moet je voorstellen dat er straks een Chinese ondernemer hier zo in Vlissingen aan de deur staat van teken het maar. Wat zou je daarvan denken? Nou, kom maar op. .600 zeeuwen zijn vorig jaar als vermist opgegeven. Soms wordt er een zoektocht op touw gezet en berichten wij er ook over. Maar van veel gevallen horen we nooit iets. En dat komt omdat verdwijnen mag. Als er een melding van een vermissing binnenkomt, brengt de politie dat niet meteen naar buiten. Je moet kijken, wat is er aan de hand? Wat speelt er nu? Heeft iemand ervoor gekozen om vrijwillig weg te gaan? En dat mag in Nederland. Of is het echt iemand die zegt van nou, dat is iemand die heeft zorg nodig, hulp nodig. Daar moeten we actie in ondernemen. Dat is een moeilijke en die afweging moeten we maken bij een vermissing.
Een groots opgezette zoektocht kan namelijk grote gevolgen hebben. Stel, er is een meisje van 13, is er weggelopen. Zelf voor gekozen omdat ze boos is, die is iets voorgevallen thuis, kinderlijke onwijsheid, hup naar buiten gerend. Zetten we die foto op internet binnen een uur, dat betekent dat die foto nooit meer van internet weg te halen is. Dus dat moet je allemaal meewegen om te bepalen, kiezen we nu gelijk de kant van de media of houden we het even stil en gaan we eerst kijken wat andere mogelijkheden zijn. De politie doet altijd onderzoek, maar het is niet zo dat de achterblijvers alle informatie krijgen. Mensen die echt heel bewust voor kiezen om te zeggen van nee, ik laat alles achter me, ik verdwijn helemaal. Dat mag. Dan krijgen ook de achterblijvers niet meer te horen dan we weten, hij is gezond. Maar meer vertellen we niet, mogen we niet vertellen en kunnen we niet vertellen. En dat is voor achterblijvers natuurlijk heel wrang, want dan krijg je al snel de reactie van ja, de politie doet niets voor ons. Nee, de politie mag dat niet, omdat dat privacygegevens zijn. Over niet gevonden willen worden kan Sarah meepraten. Ze liep als tiener weg uit een instelling omdat ze terug naar huis moest waar ze niet veilig was. Er werd een zoektocht op social media opgezet en onder alle druk van die berichten kwam ze weer terug. Maar de zoektocht en alle berichten daarover bleven haar nadien ook maar achtervolgen. Ze doet anoniem haar verhaal. Wat over je geschreven is, dat blijft echt nog wel een tijdje wakker, om het zo maar te zeggen. Er zijn mensen die zeggen, oh jij bent toch dat meisje dat vermist was? Of dat je dan weer terug op school komt, oh ja, nu ben je een BN'er. Ik zeg, nou op zo'n manier wil je geen BN'er worden. Snap je ook wel dat mensen die berichten delen? Weet je, de mensen die dat delen, die weten eigenlijk alleen maar dat je vermist wordt. Maar ze weten niet wat erachter speelt. Soms dan heb je ook gewoon zelf een goede reden van, ik wil niet terug, ik wil niet gevonden worden. En ik denk dat daar veel mensen zeg maar, in zich in vergissen. Dat ze dan toch wel alles gaan delen zonder daar eigenlijk over na te denken. Als je dan terug bent of gevonden bent, zijn er maar weinig mensen die het er weer afhalen. Hoe was dat voor jou? Hoe lang heeft het jou achtervolgd? Nou, ja, toch wel heel erg lang. Er zijn wel echt meerdere situaties geweest waarin ik ermee geconfronteerd ben. Nou, met de sollicitatie heb ik het wel een keer gehad dat ze toen op een gegeven moment hebben gezegd, we hebben jouw naam gegoogeld. En ja, we hebben gelezen dat jij wel eens vermist bent geweest. Is het niet zo dat wij, als we jou dadelijk aannemen, dat je dan in één keer weer vermist bent? En dat wij zonder werknemer zitten. En ja, dan heb je wel zoiets van, ja, nu ben ik eigenlijk een soort van verplicht om te vertellen wat er gebeurd is. Terwijl je eigenlijk zegt van, maar dat is een stukje privé van mij. Ik wil het helemaal niet delen. Ben jij inmiddels onvindbaar? Zover als ik weet wel. Zei ze met een lach, want dat is wel een opluchting, hè? Ja, zeker. Ja, na alle moeite die ik ervoor heb gedaan. Als ik mezelf google, dan kan ik alleen maar de dingen vinden die ik zelf heb gedeeld. En niet de dingen die over mij zijn gedeeld, waarvan ik het liever niet wil. Het heeft deze jonge vrouw dus jaren gekost om onvindbaar te worden. Ze roept iedereen op om goed na te denken voordat je een bericht van een vermiste tiener deelt. Bij twijfel laat het over aan de politie, zegt ze. De dichte mist trok wel een beetje op, maar het bleef nevelig. En op de meeste plaatsen was er vanmiddag dan ook nog wat regen en motregen. Morgen wordt het beter weer met flinke zonnige perioden en vooral wel veel stapelwolken. In het weekend is er weinig wind, dan vrij veel zon, maar wel kans op nachtvorst en dan weer enkele mistbanken. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele mooie avond.